Het kan iedereen overkomen. We hebben daar voorbeelden gehad van mensen met eigen bedrijven die failliet zijn gegaan. Daar zijn ze gescheiden, zijn ze naar alcohol gegaan, tanden verloren. Ja, die mensen hebben niks meer. Van jongs af aan hebben we ze nodig en we gebruiken ze elke dag. Onze tanden. Maar wat als je gebit niet meer voldoet? Dan komt de tandprotheticus in beeld. In deze film duiken we in de fascinerende wereld van 3 gebittenmakers. We kijken mee aan de stoel en bij het maakproces van de tanden. Maar, spoiler alert, de zorg gaat verder dan alleen een nieuw gebit. Tandprotheticus Geniva Rozenblad is eigenaar van een tandprothetische praktijk met 2 vestigingen in Amsterdam-Noord. En dat kwam haar niet aanwaaien. Om door te kunnen leren kwam ze 15 jaar geleden in haar eentje vanuit Suriname naar Nederland. Toen ik klaar was met de middelbare school, moest ik naar Nederland komen. Want in Suriname had ik eigenlijk geen doorgroeimogelijkheden meer. Ik wilde sowieso iets in de zorg doen, maar ik wilde ook iets met mijn handen kunnen doen. Een beetje creatief bezig zijn. In eerste instantie keek ik naar de opleiding mondzorg en toen zag ik van er is ook een andere expertise. Ik zie het kunstgebit, maar wie maakt dat dan? Mevrouw Torres Romero. Ja, hallo. Hi, Geniva. Ik had mijn kleinkinderen het weekend en we zaten lekker te eten, nog wat na te tafelen. En vanaf die tijd ben ik mijn gebit kwijt. Ik ben wel blij hoor, dat ik zo... Ja, dat u zo snel terug kon, hè? Ja. Ja, daar komt hij eraan. Waar Geniva vooral het vak in werd getrokken door het werken met je handen, heeft tandprotheticus Tim Rolink een andere benadering. Deze Drentenaar is eigenaar van een mondzorgcentrum met 3 locaties, waarbinnen hij nauw samenwerkt met tandartsen, implantologen en mondhygiënisten. Oh, ja, lijkt mij keurig hoor. Dan hebben we nog de vraag over het haakje. Ja. Die vindt mevrouw storend. Ja. Denk je dat we die bij het nieuwe frame weg kunnen laten? Ja, in principe omdat we wat meer stabiliteit hebben vanuit de implantaten, denk ik dat dat haakje niet meer nodig is. Dan zal die best goed moeten zitten zo zonder. Ik ben wel van de details. Als je half gebakken houdt, niet van. Het moet echt wel tot in de puntjes ook kloppen. Het mooiste van het vak vind ik de veelzijdigheid, maar de digitalisering, die omslag die we gemaakt hebben, vind ik te gek. Dit is onze printafdeling. Hier staan de 3D-printers. Vanuit vloeistof printen ze dus het eindresultaat. En dan komt hij uiteindelijk zo eruit. En deze is mooi gelukt, maar dat duurt wel even voordat je dit onder de knie hebt. Want de eerste die ik ging maken, dacht ik, nou, dat is niet wat ik gemaakt heb. Scan ik hem straks nog iets door als hij gepiept heeft. Ja, super. Dit zijn uw tanden. Ja, wat mooi dat het zo kan, hè? Te gek, hè? Ja. Wij zijn doeners. Wij zijn echt prutsetjes op de vierkante millimeter. En dat maakt het vak zo leuk. En de digitalisering neemt dat deels over, maar uiteindelijk kun je daar op een andere manier weer mee priegelen op de vierkante millimeter. Maar dat doe je dan met een muis en een toetsenbord en een scherm. Maar goed, er zit natuurlijk niet meer zoveel ruimte onder, dus heb je ook niet meer zoveel nodig. Hè? Voor Erik Venrooy is het sociale aspect van het werk minstens zo belangrijk als het technische. In zijn 2 tandprothetische praktijken in Rotterdam, waarvan hij samen met zijn broer eigenaar is, helpt hij mensen die vaak geen andere opties hebben. Er is wel wat veranderd natuurlijk. Daar is nummer 25 met die zwarte pui. Dat was vroeger wit. Daar zijn mijn ouders volgens mij in 1990 de zaak begonnen.
Ik denk dat ik 14 was, zat ik al in de wachtkamer met de mensen te praten. Gewoon voor de gezelligheid eigenlijk. En vroeger had je hier Perron 0 toen we begonnen. Dus het was eigenlijk veel junks ook, veel armoede. En die mensen kwamen juist bij ons natuurlijk, want die hadden allemaal op een kunstgebied nodig, moesten tanden getrokken worden. Ja. Daar ging het toen al mee om. Hoe is het? Goed. Kom verder. Zo, je weet de weg, hè? Jawel, weet hoe dat ben. Zo, hoe is het gegaan vorige week? Tand getrokken? Ja, goed. Ik heb alleen aan de binnenkant volgens mij een blaadje gekregen. Ja, dat kan. Dit beetje Daar ga ik sowieso wat aan doen zo. Ja, dit beetje. Maar Oké. vandaag niet. Zo, ik dit heel even uithalen. 1, 2, IPT. Kijk. Ja. Kijk, wat er zit hier zo net, een heel klein roze puntje daar. Ja. Ah, dat is bijna niks. Maar ik ga het toch een beetje weghalen, dan heb je zeker geen last meer, hè? Hoe kwam het toen dat je zonder die tanden liep eigenlijk? Heel lang niet naar de tandarts en daarna kwam ik in een vechtpartij terecht. Waardoor de bovenste los zijn gekomen. En Ja, dat was het. zodoende zijn de rest ook los Ja, gegaan. en dan gaat het steeds slechter en slechter met al die tanden, hè? Ja. Kijk, het kan best zijn dat het toch weer nog wat verder gaat slinken daar. En als het tandvlees zakt, gaat het hele plaatje zakken. En als het dan toch weer ergens gaat storen of pijn doen, kan, dan mag je me altijd lastig vallen, hè? Hoef je niet mee te blijven lopen. Kan je beter hier komen. Hè? Nee, is goed. Dus. Ja. Bij mij in de praktijk, maar net in Erasmus ook, die mensen moet je gewoon met open armen ontvangen, wie het ook is. En dat was hier vroeger ook al. Waarom zou je junks niet helpen? Ja, die mensen lopen hier rond. Het is nou eenmaal zo, het zijn nou gewoon mensen. Daarom werk ik ook bij de straattandarts. Ja, er zijn mensen die, waar het gebit zo slecht is en die nergens terecht kunnen. Maar je ziet ook echt de ontstekingen. Ja. Hè? Dus deze tand was echt zo los, zo mobiel. Die zat echt te wapperen in de mond. Het is echt ongelooflijk hè? Dat de vrouw zo lang kan lopen met echt niks. Hè? Helemaal niks in de mond. Hè? Meestal is het basiszorg is dan toch tanden trekken die rot zijn of afgebroken en een prothese maken. Zie je, kunnen we zo kijken of die beet in ieder geval goed is en of het Och, wat dat zo netjes staat. opknappen, hè? Ja, hè? Dat echt zo leuk. Kijk, want ik heb hier dus een pasprothese, dat is nog in was. Hier, dat roze is nog was. Een soort kaarsvet aan de tanden in staan. Dan kunnen we eventjes kijken, hier zitten uw eigen tanden nog. Ja. Of dit in de mond zo allemaal ook zo op elkaar komt als hier. Ja. Kijk, hou maar even vast. Dan kun je zien, kijk wat straks de bedoeling is, zie je? Dan kunnen we hier zien dat het allemaal goed op elkaar komt. En dan maak ik straks boven hier het rijtje net als hieronder. Nou, dat is helemaal fantastisch, hè? Dit wordt erg mooi. Want die kleur is leuk, hè? Lekker wit, het is gewoon goed, ja. Kun je misschien nog eens vertellen hoe het komt eigenlijk dat er nu die gebitssituatie zo is? Dat de tanden zo slecht waren dat het eruit moest? Ik ben door scheiding en dan mijn huis kwijtgeraakt. En ik ben 7, 8 jaar bezig geweest als kastje naar de muur. Mij dit eindelijk gezegd, oké, jij gaat hier stoppen en dan zeg ik... Lieverd. Ach. Het is leuk om een mooi kunstgebied te maken, maar ja, het mooiste is natuurlijk dat je echt iemand kan helpen door gewoon een plaatje met 1 tand te maken of 3 tanden, waardoor die weer normaal kan functioneren, hè? Weer kan solliciteren, een baan kan krijgen. Ja, mensen die zo opknappen, dat is ongelooflijk. Achter elke prothese zit een mens en elk mens is uniek, dus ook het gebit. Unieke gebitten maken is voor Geneva het mooiste aan het vak. Er zijn verschillende vormen. De ene wil bolle tanden, die andere wil rechte tanden. Herkent u het nog een beetje van de vorige? Ja. Nou, dat is heel mooi. En daarna ga ik hem wat speels opstellen. Ja. Er waren heel weinig vrouwen in het vak. Ik kreeg ook soms te horen van de patiënt, oh, ik dacht alleen dat mannen dat deden. Dan ziet ze je zo met het vlammetje bezig zijn en met de instrumenten. Ik zei, nee hoor, ik kan het ook. Nou, voor mij heel erg mooi, echt.
Vandaag kunnen we het nog aanpassen. Dus als je denkt van ik wil de tandjes schever of rechter of wat meer lipvulling, kunnen we dat vandaag nog aanpassen. Nou, ik vind hem eigenlijk perfect. Fijn, dan ga ik het voor je afmaken. Het is een combinatie van bezig zijn met je handen, een mooi werkstuk maken, kunst. En dan ook tegelijkertijd zorg verlenen. Kijk, deze is mooi gelukt. De tanden zitten erin en de achterkant heeft hij ook mooi gefreesd. Nu moeten we alleen die supportjes nog weghalen. Gaan we dit nog frezen, polijsten. En dan kan die zo de mond in. Vandaag gaan we de prothese passen. Die hebben we geprint met de 3D-printer. En eens even kijken of de tand en de kies op de goede plek staan. Kijk, die klemmetjes, die klemmen over dat stangetje in. Dat zijn gouden klemmetjes. Ja, dus dan doe je naar achteren, doe je ontspannen, eroverheen, lip ontspannen en dan klikt hij erop. Gaat er overheen, mooi. Zet ze maar op elkaar. Oh, niet mijn vinger ertussen. Super. Deze kun je op marktplaats zetten, hè? Nee, die bewaar ik. Nee, want als die nu kwijtraakt, dan vrezen we zo een nieuwe voor je. Of het nu gaat om vakmanschap, digitalisering of persoonlijke aandacht, één ding is zeker. De tandprotheticus zorgt voor een stralende lach op het gezicht. Het leukste van ons vak natuurlijk als behandelaar is om mensen ook echt niet alleen met te helpen aan de tanden, maar gewoon te kijken wat je nog meer voor ze kan doen.